Er is streng gecontroleerd dat de skippen wel bewennen worden. Gevolg is dat zo'n listplakvergunning inlutsen binnen. Maar gewoon dupeerde skippers binnen voor haar beroep vaak van huis. Liek als meent land, die het al 24 jaar in de stad leidt. Hij had 2 skippen. Maar zijn clipper is hij vaak te varren met groepen en zijn wenskip luidt er dan verlitten bij. Ik ben zo nou en dan hier net, want die oordenboord, daar maak ik mijn oerlibje van, ik met hield haar. Nou ja, het skip met varren. Hè? Maar nou dreigen de dakleers ziet. Ja. Dat is, dat is net versliepen nou. Nee, dat wat mast. Waar mast heen? Wij denken eigenlijk dat die buurt hier, dat die appartementen komen of zo op LPF-terrein. Maar zit dat erachter dat de gemeente denkt van nou dat is geen mooi onsje op gewoon plakken en dit griepen we zo aan om die bord naar buiten te krijgen? Ja, zo lijkt het wel. Wat ze nou eigenlijk precies willen, weet ik eigenlijk heel lang net. In hoeverre had de gemeente een punt? Hier ben ik wel borden bij, dat lijkt het inderdaad net zo netjes. Nee, dat klopt. Nou ja, mijn woord ook, maar dat hier een afspraak met Anne Schuurder en met de havenmeester. En dat ik zo deze boord opknappen. Zo binnen natuurlijk meer. Ik vraag skippers en zo, die net altijd hier thuis binnen, want je gaat net alleen nog om jou, hè? 2 daarvan weet ik nog meer, die ben ik in Lutsen. Ze had er bot van te leien en witte net werd zo'n daar binnen. Het was haast net meer voort, hè? Dan denk je eerst van, maak ik nou wel van hoe voort. Je viel je gewoon ontasten in je bestaan, in alles eigenlijk. En dat kan samen. Het is zo onrechtvaardig. Maar dan kun je net van sliepen en dan kun je eigenlijk heel niks mee. Want viel je onzeker en zo. En nou ja, daarvoor ging ik naar de dokter en zo. Medicine. Om wat rustig te worden. De gemeente zei dat het besluit los stiert van de woningbouwprojecten onder het wetter. Het is handhavingsbeleid. Land had een advocaat inschakelen en mij nog 2 oorden bezwier maken in het inloeken van de listplakvergunning.